kant en de komt zijn opsteker en ja, daar was Yay! hier van de persbond hier. Jennewoord! Zal ik alvast even feliciteren met Nou, wat mooi net, Antje. Wat mooi net. Ik Brechtje Vergje die feliciteert persoonlijk Jennewoord. De winnaar van hele huizen op de Vleuzen. Het is een mirakel. En dat je grauw.